Eerst een vragenlijst invullen voordat je naar de dokter kan. Het moet de werkdruk verlagen bij de huisartsen. Je moet met innovatieve oplossingen komen. Dus het betekent dat we meer moeten doen dan alleen maar werven van nieuwe huisartsen. En verder in het nieuws vandaag. Vinvis is aangevaren bij Spanje en met de trein terug in de tijd. Goedenavond. De huisarts die je onderzoekt via de computer. Het klinkt als science fiction, maar in Axel gebeurt het al. Daar loopt een proef met digitale consulten. Het moet helpen om de werkdruk bij overbelaste Zeeuwse huisartsen te verlagen. En het kan een oplossing zijn voor het huisartsentekort. Via een online vragenformulier wordt bepaald of je naar de praktijk moet komen of dat de huisarts je bijvoorbeeld via beeldbellen te woord kan staan. Digitale triage heet dat dan. En deze huisarts in Axel is enthousiast. Ik ben daar echt heel positief over en ik geloof ook dat we als huisartspraktijken veel meer digitaal moeten kunnen gaan doen. Het is toch een beetje de toekomst. De vragen die je in moet vullen zijn dezelfde die de huisarts je aan de telefoon of in de spreekkamer zou stellen, maar dan zonder dat je eerst in de wacht moet hangen bij de assistent tot je aan de beurt bent. 'S Morgens is de telefoon vaak heel druk met iedereen die belt met zijn vragen en die langs wil komen. Dus dat scheelt. Het scheelt ook mij in tijd, want ik hoef de patiënt niet te zien. Dat is mijn kant. De kant van de patiënt hoeft hier niet mee te komen. En die denkt af en toe, ik heb een hele aardige dokter, maar ik hoef hem vandaag niet zo nodig te zien. Dus die kan gewoon even een vraag stellen digitaal. En die krijgt ook dezelfde dag van die huisarts antwoord. De proef wordt ondersteund door de grootste zorgverzekeraar van Zeeland, CZ. Want CZ ziet de werkdruk onder huisartsen in Zeeland toenemen en is op zoek naar oplossingen. Mensen worden ouder, we hebben vergrijzing, dus meer oudere patiënten die hebben steeds meer vragen ook. Vragen zijn ook ingewikkelder. Ja, daar moet de huisarts antwoord op geven. En aan de andere kant de combinatie met de nachtdiensten en de weekenddiensten, waar toeristen zijn in Zeeland, wat ook een drukke spreekuren zijn. Dus die combinatie die maakt de werkdruk eigenlijk wel heel hoog. En de komende jaren wordt dat probleem alleen maar groter. In Zeeland is er nu al een tekort aan huisartsen. En binnen 7 jaar gaat ook nog eens de helft van alle huisartsen met pensioen. Door dit soort digitale consulten houden de huisartsen meer tijd over. En het zou dus kunnen helpen om dat tekort op te vangen. Het betekent dat we meer moeten doen dan alleen maar werven van nieuwe huisartsen. Je moet met innovatieve oplossingen komen. En de online triage, digitalisering, is één van de vormen die een innovatieve oplossing is voor het probleem. Als deze proef een succes blijkt, is het dan ook de bedoeling dat er meer huisartsen gebruik van gaan maken. Als ik nu zie hoe goed het loopt en ik verwacht dat het nog steeds beter gaat lopen, dan zie ik ook echt wel mogelijkheid. Want ik denk voor alle huisartsen is het gewoon een hele fijne manier om mee te gaan werken. En met name ook voor de patiënt. Dus gewoon een extra service die je biedt. De vinvis die vorige week bij aankomst van een zeeschip in Terneuzen op de boeg werd gevonden, heeft daar vermoedelijk 3 tot 4 dagen gelegen. Dat blijkt uit onderzoek van de Universiteit Utrecht die het kadaver heeft onderzocht. Vermoedelijk is het dier in de Golf van Biscayen bij Spanje aangevaren. Verder is bekend geworden dat het dier last had van een nierontsteking. En op basis van een grote onderhuidse bloeding concluderen de onderzoekers dan weer dat het dier nog leefde toen het werd aangevaren en dat de aanvaring dus fataal is geworden. Van de ruim 39.000 nieuwe huizen die in het eerste helft van het jaar zijn gebouwd, staan er 355 in Zeeland. Dat is minder dan 1%. Zeeland heeft daarmee van alle provincies de minste huizen gebouwd. Ook verhoudingsgewijs naar inwoneraantal. Als wij een goede situatie willen krijgen van vraag en aanbod, dan denk ik toch wel dat wij in Zeeland jaarlijks minimaal 2500 nieuwbouwwoningen moeten realiseren. Door allerlei regels en onderzoeken wordt volgens Van Hoeven het bouwproces ook nog eens enorm vertraagd. Het is niet zo dat de gemeente het niet wil of de provincie het niet wil, absoluut wel. Het is een nationale politiek en dat vertraagt enorm. In Middelburg en Vlissingen zijn tot nu toe de meeste huizen gebouwd, rond de 100. In Tolen, Sluis en Hulst werden zelfs meer huizen gesloopt dan gebouwd. Buitenlandse zeevarenden zouden in de havens van Vlissingen en Terneuzen een coronavaccin moeten kunnen krijgen. Dat vinden de CDA-fracties in Vlissingen, Borselen en Terneuzen. In de haven van Gent en Rotterdam kunnen buitenlandse zeevarenden wel worden gevaccineerd. De GGD zou aan het CDA hebben laten weten wel mee te willen werken aan het idee, maar dat de minister daar toestemming voor moet geven. De fracties vragen nu aan hun gemeentes om druk te zetten op het ministerie van Volksgezondheid.
En de FNV eist excuses van de Zeeuwse gemeente vanwege het afscheidscadeau dat zij de medewerkers van het inmiddels overgenomen Intervens hebben gegeven. Want alle medewerkers hebben namelijk een chocoladereep als bedankje gekregen en dat voelt als een belediging. De FNV vindt dat medewerkers en cliënten veel schade hebben geleden door het mismanagement van de gemeente die de stekker uit de organisatie trokken. De vakbond wil minimaal een gesprek met oprechte excuses. De medewerkers hebben de chocoladerepen inmiddels gedoneerd aan de voedselbank. De moeder van de vermoorde Ischelle van der Velde uit Oostburg is bezig met een boek over haar ervaringen. Ze heeft een stichting opgericht waarmee ze geld wil ophalen om dat boek uit te geven en lotgenoten te helpen. Er is tot nu toe bijna 1700 euro opgehaald. De moeder van Ischelle zegt het boek te schrijven voor haar eigen verwerkingsproces en als troost en leidraad voor lotgenoten. Haar dochter verdween in december vorig jaar en werd 2 maanden later dood teruggevonden. Een 45-jarige vrouw wordt verdacht van de moord. Dementerende ouderen in Goes kunnen de komende maand genieten van een ritje in de trein. Een reizende coupé die in het verpleeghuis is gezet, brengt ze terug in de tijd. Leuk. Dat was al heel lang geleden. Waar dacht u bijvoorbeeld net aan toen u in de trein zat? Ja, ik dacht eigenlijk, tjong, wat is Zeeland toch groen. En in de auto heb je daar, ja, let je daar niet zo op. En je praat onder elkaar. En nu was ik dus, had ik alle tijd. Het is een project van de NS samen met Alzheimer Nederland. De coupé reist het hele land door en staat telkens een maand lang bij één verzorgingshuis. En hier in Goes zijn ze er blij mee. Er komen mooie verhalen, echt verhalen van vroeger. Dus dat ze echt even terug in de tijd gaan en het even herbeleven. En dan heb je ook weer gelijk mooie gesprekstof. Nieuw in Zeeland is dat er een geur is toegevoegd aan de beleving. Het is de zeelucht, dus dat kan ook herinneringen met zich meebrengen. Ja, lekker. Ja, heel lekker. Ja, en de ouderen kunnen er nog wel even van genieten, want de coupé verhuist pas volgende maand naar een verpleeghuis in Roosendaal. Deze zomervakantie gebruikt Willemijn Treur niet om even uit te blazen. Vorige maand nam ze na bijna 12 jaar afscheid van de Middelburgse gemeenteraad. Tijd dus om terug te blikken en al die aantekeningen en krantenknipsels van de afgelopen jaren nog eens door te bladeren. Ik heb altijd schriften gehad van het begin af aan dat ik alle vergaderingen, de belangrijke dingen meeschreef. Ik was commissievoorzitter van de maatschappelijke zaken, dus dan heb ik weer een apart boekje voor maatschappelijke zaken waar ik dan in rood de antwoorden schreef en even arceerde. Een toezegging. Dan werden we geïnformeerd over het perspectief van de Oostkerk. Nou ja, van alles hier nog een oud schrift. Dat werd altijd bewaard natuurlijk, want dingen weggooien is een beetje lastig voor mij. En als je dan zo'n schrift opent, komt het dan gelijk weer terug waar het dan over ging? Nou, ik zag net die schrift met die opleiding en dacht ik van, oh ja, ik heb met hun toen in een opleiding gezeten. En ik, oh ja, wat leuk. Nou, deze. Ja, nou ja, heel veel Ik dingen. heb het idee dat u dit niet weg gaat gooien. Ook al bent u nu niet meer lid van de gemeenteraad in Middelburg. Nee, maar ook mooie dingen, weet je. Een gesprek met Frans Lievens over de Schouwburg natuurlijk. En de fractievergaderingen, hoe verdelen we de wijken. Dus dat is ook wel heel leuk. Want u stond ook nog in de finale van de wedstrijd beste gemeenteraadslid van Nederland. Ja, in 2018. En heel hoog geëindigd, hè? Ja, we waren echt met z'n 4 in de finale. Iemand uit Amsterdam heeft toen gewonnen. Ja, was ook mooi om te doen. Willemien Treur niet, jarenlang bevlogen gemeenteraadslid voor de ChristenUnie in Middelburg, hield er voor deze zomervakantie gedesillusioneerd mee op. Volgens haar was geld in het bestuur van de stad vaak belangrijker dan mensen. Het was voor haar gevoel een gevecht tegen de bierkaai geworden. Was het een kwestie van tegen een burn-out aan zitten, opgebrand zijn? Nou, ik denk als ik doorgegaan was dat ik daar best terecht had kunnen komen, ja. Nou is natuurlijk een beetje een kritisch punt. Op het moment dat je opstapt, dan kun je de mensen helemaal niet meer helpen. Nee, maar ik denk als ik was blijven zitten had ik ze ook niet kunnen helpen. En nou ja, Arjan, mijn opvolger, die heeft gewoon zin om het te gaan doen. Die kan er weer met volle kracht en volle energie tegenaan. Dus dat is gewoon een heel mooi punt. Hij kan er weer vol in en ik kan ermee stoppen. Ja, u bent dus nu gestopt. Hoe voelt dat? Ja, echt heerlijk. Het zijn vooral de lege avonden en niet de verplichtingen dat je al weet van joh, na de zomervakantie zijn dit de avonden die ik sowieso geblokt heb staan. Ik heb de avonden nog wel allemaal in mijn agenda staan, maar als ik dan mijn agenda doorblader, dan denk ik van oh heerlijk, dat hoeft allemaal niet meer. Het was een vrij rustige dag met een zwakke wind. Wel was het een beetje heilig met stapelwolken en landinwaarts viel er een enkel buitje. Vanavond neemt de kans op regen toe. Morgen zijn er perioden met regen en in de middag trekt dat weg en klaart het weer op. Maar het wordt niet warmer dan 20 graden.
En zojuist wordt bekend dat de Haringvlietbrug toch met 2 keer 2 rijstroken open blijft. Dat heeft de minister aan een brief aan de Tweede Kamer geschreven. Deze maand beginnen namelijk werkzaamheden aan de brug die 2 jaar duren. Daarbij zou eerst maar 1 rijstrook open blijven voor beide richtingen. Meer hierover straks op onze website. En daarmee zijn we ook aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een goede avond.